Ten eerste, wat we hier gezien hebben ook op de presentatie vandaag, is dat het land Aruba staat open en heeft als goal om duurzaam te zijn in het jaar 2020. En er zijn er al in Aruba een heel aantal voorbeelden van te vinden. Het is interessant om met de mensen te praten die daar vol mee bezig zijn. Er zijn een hoop mogelijkheden voor Nederlandse investeringen. Er zijn een hoop mogelijkheden voor kennisbegeleiding. Er is een mogelijkheid in het bouwen. En er is een mogelijkheid om daar juist op die conferentie de contacten te leggen om dat voor elkaar te krijgen. Green Gateway voor Aruba, zoals gezegd is, de Aruba heeft een heel groot achterland. En heeft uitstekende verbinding met Zuid-Amerika, met Colombia. Bogota is 1,5 uur weg, Caracas is 1 uur weg. Het is 4 uur vliegen naar Brazilië. Het is 2,5 uur vliegen naar Miami. Daartussen ligt nog Panama, dat is 1 uurtje vliegen. Dus het heeft een heel groot achterland qua interesse als men in Aruba gestationeerd is. Dat men naar Zuid-Amerika toe kan komen om daar business te doen. Er is ook een hele hoop Venezolaanse, Colombiaanse businesses die in Aruba zijn. En die dus ook weer contacten hebben waar men gebruik kan maken om zich te establishen, zou ik maar zeggen, in Aruba. Dan kan men van die contacten gebruik te maken om in het grotere achterland business te doen. Dus Aruba kan een hele goede springplank zijn. Ondernemers die zaken willen doen in Latijns-Amerika en in de Cariben en daar nog geen concrete leads hebben, geen concrete netwerken, geen concrete partners, die zouden naar die meeting toe moeten. Om de eenvoudige reden, daar komen vele lokale bedrijven, overheden en partijen die graag zaken willen doen met Europa. Het is een fantastische ontmoetingsplek met potentiële klanten en partners in Latijns-Amerika. Wij hadden ambitie om in de regio ons te manifesteren, daar ons te vestigen. Hadden geen concrete netwerken, geen concrete samenwerkingspartners. En dan is een stepping stone tussen Europa en Latijns-Amerika is Aruba geweldig. Je wordt daar geholpen, in contact gebracht met potentiële klanten, met partners. Die leren je hoe je om moet gaan met een andere cultuur. Die vertellen je bij wie je het beste aan kunt kloppen. En dat is buitengewoon waardevol. De netwerken die we nu hebben, die zijn allemaal ontstaan met hulp van Arubaanse partners, inclusief de overheid.